Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit-Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan het bijna 550-jarige Sint-Willibrordusgilde uit Gijsteren. Een van de hoogtepunten uit de lange historie van het gilde is het bezoek van koningin Beatrix in 1984. Kijkt u mee naar een impressie van het bloeiende gildeleven in Gijsteren. 31 januari 1970 is een feestelijke dag voor het Sint-Willibrordusgilde Gijsteren. Onder trommelgeroffel en met zwaaiende vendels wordt koning Herman Jacobs en Mia Vennekens met gilde-eer begeleid naar de kerk voor hun huwelijk. Na de huwelijksplechtigheid gaat het hele gezelschap naar het gildehuis Café Fons Baltussen. Als iedereen gearriveerd is, wenst burgemeester Dietrich van Meerlo-Wansum het bruidspaar veel geluk. Als blijk van waardering krijgt het jonge bruidspaar nog een mooie serenade, met onder andere trommelgeroffel en een vendelgroet van het Sint-Willibrordusgilde. In november 1970 vindt er tijdens de traditionele openluchtmis bij de Sint-Williborduskapel in de bossen van landgoed Gijsteren een bijzondere gebeurtenis plaats. Burgemeester Dietrich is namens Hare Majesteit Koningin Juliana naar deze historische plek gekomen om eregildemeester Henri Vennekens na 50 jaar lidmaatschap te onderscheiden met de Orde van Oranje-Nassau, Nederlandse leeuw in het zilver. In de gildemis van 1971 krijgt het Sint-Willibrordusgilde een gildetrom aangeboden door mejuffrouw van der A, huishoudster van pastoor Gillissen. Na het overhandigen door Wilbert baron de Wijs de Wenne wordt de trom overhandigd aan tamboer Piet Kunen. ...1972 is een bijzonder historisch jaar voor het Sint-Willibrordusgilde in Gijsteren. Op 25 juni viert men namelijk haar 500 jaar bestaan. Voorafgaande aan de speciale gildemis is het een hele drukte bij de Sint-Willibrorduskapel. Niet alleen het complete gilde en veel toeschouwers zijn aanwezig, ook talrijke notabelen en bestuurders zijn uitgenodigd voor deze plechtigheid, zoals gouverneur Van Rooij en burgemeester Dietrich van Meerlo-Wansum. De plechtige heilige mis wordt geleid door bisschop Monseigneur Moors. Tijdens de toespraak vertelt de bisschop hoe belangrijk het gildewezen is voor onze cultuur en historie. Op
het einde van de mis verrast gouverneur van Rooij het Sint-Willibrordesgilde aangenaam met de titel Koninklijk, waarna hij de oorkonde overhandigt aan eerste gildemeester Pierre Reinders. Na de zegen van bisschop Moors blaast het jachthoornkorps het einde van een unieke bijeenkomst. Het trotse koninklijke Sint-Willibrordesgilde gaat dan voldaan terug naar het dorp. In vol ornaat, koning Ser Jeuken en het keizerspaar Hai en Toos Boom. De buitenlandse gasten uit Duitsland en België die de plechtigheden bijwoonden, sluiten aan. Onder aanvoering van het koninklijke Sint-Willibrordesgilde begint op zondagmiddag een mooie kleurrijke optocht door de straten van Gijsteren. De fanfare van Wansum geeft eveneens haar medewerking. Vanaf nu begint een bonte stoet van hoofdzakelijk schuttersgilden uit de kring Land van Kuik. De buitenlandse dansgroep doet haar uiterste best om het publiek op hun manier te vermaken. Jong geleerd is oud gedaan.
Deze jonge gilderbroeder geniet van alle aandacht. Na een mooie tocht komen alle deelnemers aan op het feestterrein achter de Spiekert, aan de rand van het dorp. Na het défilé wordt de tocht ontbonden. Als iedereen gearriveerd is, vindt er een traditionele, massale opmars plaats. Deze gildebroeders hebben helaas geen tijd om feest te vieren. Als laatste nog een massale vendelgoed voordat we teruggaan naar de zaterdag van het jubileumweekend. Onder aanvoering van het tamboerkorps Sint-Willibrordus begint voorafgaande aan een drumbandconcours een optocht door de straten van Geisteren. De deelnemende tamboerkorpsen komen nagenoeg allemaal uit de regio. Na de tocht verzamelen de korpsen zich op het feestterrein, in afwachting van de jury die de winnaars bekend maakt. Wanneer het Koninklijke Sint-Willibrordusgilde haar 510-jarig jubileum viert, is wederom de kring Schuttersgilde Land van Kuik te gast in Geisteren. Als vanouds trekt weer een kleurrijk défilé langs de kiosk met genodigden. De gilderbroeders worden begroet door onder andere het keizerspaar Hai en Toos Boom, Wilbert Baron de Wijs de Wenne en burgemeester Dietrich. Deke Teunissen van Venray toont eveneens zijn interesse. De informatie wordt verzorgd door spreekstalmeester Piet Kunen. Ter afsluiting vindt er zoals gebruikelijk wederom een massale opmars plaats. Na een korte toespraak en een woord van dank aan alle kleurrijke deelnemers komt er een einde aan de optocht en het défilé. Het is een schouwspel dat moeilijk te beschrijven. Het is zo kleurrijk. Als laatste volgt nog een gezamenlijke vendelgroet. Met een checkie, een biertje, een frietje of wat anders is het goed toeven op het feestterrein.
De tamboers strijden dan nog voor een ereprijs. Volksmuzikant Tij Budinger, ofwel Tij met een trekbuul uit Kasteraai, zorgt voor een gezellige sfeer op het drukke feestterrein. In de late avonduren, in een sax al op de wand, stond in de late avonduren, in een sax al op de wand. De sax liep op beneden, zag de lijken in het gras, die van gisteren om deze uren nog gezond en moedig wordt. Die van gisteren om deze uren. Gijsteren in 1984. Ome Wim, Mie en Door Bergmans en de Gildebroeders wachten met spanning op de komst van koningin Beatrix, die een werkbezoek brengt aan Limburg. Begeleid door motorpolitie arriveert de koningin in het dorp, waar ze verwelkomd wordt door burgemeester Dietrich. Een hoogtepunt in de historie van Gijsteren en het Sint-Willibrordesgilde. Dan gaat de koningin op weg voor een bijzondere traditie. De koningin wordt uitgenodigd om het gildevaandel te overschrijden. Het hoogste eerbetoon dat onder andere aan landskoningen of koninginnen en het allerheiligste van de kerk is toebedeeld. De vendeliers van het Sint-Willibrordesgilde brengen uiteraard nog een vendelgroet aan de koningin. Ondanks de drukte maakt de koningin nog een praatje met het koningspaar Peter en Carolien Jansen en het keizerspaar. Als blijvende herinnering wordt de koningin een boek aangeboden over de schuttersgilde Kring Land van Kuik. Wilbert Baron de Wijs de Wenne overhandigt de koningin nog een oud historisch boek uit het archief van kasteel Gijsteren. Na een geslaagd bezoek neemt de koningin afscheid en vertrekt met trommelgroffen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.